Hoe is het? Goed dan met jou? Ja, goed. Goed, koning? Ja. Hey, broertje, kijk, Hallingen. Hey, Quintinho. Dit is Cambuur onder de Tretjen. Dat is het eerste Cambuur jeugdteam van de jeugdopleiding. En ik ben een van de assistenttrainers. Ik ben mooi de wedstrijden. Ik ben zo volle als ik kan op het veld hier. Om de jongens te begeleiden, training te Jan, ja, noem maar op. Om gewoon samen mooie trainers en de jongens mooie prestaties en mooie dingen te beleven. 2-0! Ga door! Ik heb hier toch wel een beetje een dream. Vooral echt geweldig toen ik benaderd werd ook door Cambuur. Dat hier wel heel mooi. Ja, toen dacht ik wel van, hey, wat geweldig Alex. Ik maak een rap voor mijn mansjes, mijn maten van de Friends zit even in. En dat dacht ik voor hun. En hier is wel Cambuur die denkt van, nou ja, optel som en kom maar eens los. Klasse Doede, nu maak je ruimte voor iemand anders. Hier constant ruimte maken voor zichzelf en voor anderen. Misschien is het ook een leuk idee om dat te gaan oefenen. Ja, omdat het gisteren was ook wel zoiets. Ik vind het fantastisch om in zo'n familie, zo'n warmbaad te werken. Mooi de orenassistenttrainers, maar ook de trainers van orenteams en alle spelers van de jeugdopleiding. Voetbalsquallen, ja, dat is, ik vind het echt heel leuk hier. Het is alleen nog een beetje lullig dat ik soms een baltje rondtrap in het veld. Die moet hem daar heen, maar gaat hij daar heen. Maar ja, dat... Mijn linker! Ho! Hij pakt hem ook nog. Lekker Jordi. Daar lopen!